ondanks COVID-19 veel gezinnen toch wel enigszins vreugde zoeken, wat feest willen vieren of wat gezellig bij elkaar kunnen zijn. Voor anderen loopt dat uit op een drama. En dat is het geval van een familie aan de Houttuinweg. Meneer Sidou die moest zijn vrouw naar de arts brengen. En toen bij terugkeer, enkele uren daarna, is er ingebroken bij hun in het huis. Aantal zaken meegenomen. Ondanks camera-installatie hebben ze toch wel wat beelden gehad. Maar een van de camera's die toch wel beste beelden moesten opleveren, die bleek na zoveel tijd dat die toch niet werkte zoals was beloofd door de camera-installateur. We voeren nu naar het vraaggesprek met de heer Sidou, die vertelt wat hun als familie is overkomen. 7 december moest ik mijn dochter en mijn vrouw tegelijk begeleiden naar een dialyse en mijn dochter naar school. Was het zo daarvoor dat die rooster anders eruit zag. Mijn vrouw ging zelf rijden en zelf komen in de ochtenduren. Maar voor die dag was het anders gepland. Dus ik was genoodzaakt om die twee te begeleiden. We zijn van huis uit 3:15 vertrokken. En we zijn tegen 9:30 thuis aangekomen. En alles overhoop teruggevonden. Waren hier beneden of bovenwoning? Oké, eerste instantie, we zijn naar boven gegaan. En met traliewerk, daaraan zijn ze niet gekomen. We hebben opengemaakt en toen we daar naar boven waren, dat deur die jou brengt in de voorzaal en verder in het huis, die deur was geforceerd en alle kamers waren over en alles eruit gegooid, alle laders waren op de grond. Een snelle evaluatie bleek dat geld, sieraden, mijn jachtgeweer en meer dan 200 patronen, die waren weg. En heeft u de politie ingeschakeld? Ja, ik heb mijn mobiele telefoon, die ook aan de ladder was, bij de ingang van het huis, in die achterbalkon, die hebben ze ook meegenomen. En met de telefoon van mijn dochter hebben we dan 115 gebeld en die hebben ze dan de politie naar hier toe gedirigeerd. Is er forensisch onderzoek geweest? Ja, de volgende dag hebben ze dat gedaan, maar ze zeiden van ze kunnen geen vingerafdruk vinden. De volgende dag hebben we dan ook die cameraprovider laten komen om ons te voorzien van eventuele materiaal die door in de camera was opgenomen. Ze zijn gekomen, keurig hun werk gedaan en dit beeldmateriaal wat we van hun hebben gekregen was alleen van die camera daarboven en daarmee is de politie of de digitale politie recherche aan het werk gegaan. En wat is er op de beelden te zien? Op de beelden is te zien hoe die mannen naar boven zijn gekomen. Hoeveel? Hoe ze geklommen zijn naar boven. Hoeveel mannen? 2 mannen. 1 blote en 1 met een pata. Eentje had gewoon een mondkap aan en die andere volgens mij met een doek zijn gezicht geblinddoekt. En ja, je ziet hoe ze bezig waren een raam te forceren met een koevoet. Dat lukte niet. Toen hebben ze die hoofddeur geforceerd en toen zijn ze keer op keer binnen en buiten gegaan. En ze kwamen steeds bij die traliewerk en vandaar, ja, het kan zijn dat ze werden gewenkt door iemand. Maar vanuit die poort, daar zie je me in rit niet om te kunnen zien van wie komt en gaat. Dus het was duidelijk en zijn zelf een recherche heeft die opmerking gemaakt, ze worden door iemand gewenkt. Dat was tot die dag. Wat we op die beelden hebben gezien, je ziet op die beeld ook hoe ze met mijn jachtgeweer en mijn jachttas in die balkon lopen. En dat is het. En buren hebben niets opgemerkt? Het huis hier naast is ook mijn huis die ik heb verhuurd aan een vrouw. We hebben die vrouw samen met de politie op dat moment, diezelfde dag, hebben we gevraagd van heb je niks gemerkt? Toen zei ze van ja,
Tegen 7 uur, over 7, ging die hond van je blaffen. Het ging flink tekeer. Ik heb die leg achterop aangemaakt. Ik heb via die gordijn gekeken, maar ik zag niks en ik ben gaan slapen. Dat is het enige. En toen we die beelden hebben gezien, ben ik dan de volgende dag bij de overbuurman gegaan om te vragen van, heb je wat opgemerkt? En die heeft dan verteld dat tegen 7 uur een auto is gekomen. Er is een project in de maak, hiernaast, een verkavelingsproject. Dat een auto eventjes is gekomen, een witte fiets. Toen is hij snel weggegaan en daarna tegen 9 uur is hij weer gekomen. Is hij ietsje verder naar binnen gegaan, daar gekeerd en weer weggegaan. We zijn gaan kijken, we hebben daar sporen gezien. Diezelfde sporen heb ik hier achter mijn huis ook aangetroffen. Op dat beeldmateriaal zie je duidelijk dat één man blote voet is en één man met schoeisel. Dus al die informatie is dan doorgespeeld aan die politie. Hoe ver we gaan komen met het onderzoek weet ik niet. Dat is de werk van de politie. Veel kan ik niet zeggen. Wat ik wel kan zeggen, we zijn heel erg teleurgesteld. Waarin? Over de progress van die onderzoek. Maar ja, oké, de politie heeft ook hun eigen strategie om te werken. Dus hopelijk komt er wat. Laten we positief blijven. Ja. U zei net in het voorgesprek, heer Sidou, Ja. dat u er een jaartje woont hier. Ja. In die ene jaar, is dat de eerste keer dat u iets dergelijks hebt meegemaakt? Oké, 3 jaar terug was het toen zo dat als we gasten kregen, brachten we die gasten hier. Dus ik had een 100 lips gasbom achter in het huis gezet, weliswaar zonder bescherming. En die was binnen 2 weken weggedragen. Daarna heb ik een kooi gelast, vastgemaakt tegen het muur. En wat blijkt nu, ze hebben gebruik gemaakt van diezelfde kooi. Om op die kooi te komen, met behulp van die afvoer van die toilet, 4 duim PVC-pijp, zijn ze naar boven geklauterd en Ja. that's it. En nu heeft u ook de beelden aan ons gegeven. Ik kan voor u sturen, die beelden kan ik voor u sturen. Ja. Dat mag geen probleem. En als mensen iets herkennen, kunnen ze dan contact opnemen met de Zeker. politie? De Ja, politie van waar? Politie Lelydorp en recherche Nieuwe Grond. En u zei intussen, en u bent toegestopt? Intussen de beelden ook ergens anders, Oh, ja, op social media? Ja, mijn dochter heeft eergisteren op een Facebook gezet. Eerder mochten we niet, maar we hadden eerst toestemming gevraagd aan de politie van, mogen we dat doen? Toen zeiden ze van, nee, liever niet. Maar nu dat we zien dat die resultaat maar uitblijft, ja, hebben we dat toch gedaan. Maar is het over het algemeen veilig toeven hier aan de Houttuinweg waar we nu zijn, waar u woont, heer Sidou? Of hoort u wel eens dat er hier inbraken, diefstallen, berovingen plaatsvinden? Het is wel gebeurd. Ik heb een neven die verderop wonen. Zij hebben ook eerder bezoek gehad van rovers. 7 december is het gebeurd en 7 december was het toevallig zo dat die installatie was begonnen 7 december 2019. Ik was bezig met hun promo op de jaarbeurs en daar hebben ze aangeboden 4 camera's, compleet met alles, voor $550. Oké, ik was wel geïnteresseerd geraakt daarin en ik vroeg hun of dat hele systeem ook een 5e camera zou kunnen kosten. Toen zeiden ze van ja, dat mag geen probleem zijn. Dus het totale pakket kwam dan op 675. Ze hebben 7 december zijn ze gestart met de installatie en 14 december hebben ze het project geleverd. En waarom ik dat hard kan maken, het resterende $325 die ik voor ze heb neergeteld, heb ik gewoon op mijn bed zo gelegd en een foto gemaakt. Om achteraf niet ervan beticht te worden dat ik met valse dollars heb betaald. Dus die foto is van 14 december, dus dat moet het zijn dat 14 december die job geleverd was. Oké. Nu dat dit is gebeurd, ze zijn gekomen, ze hebben een beeldmateriaal voor ons klaargezet, maar ze hebben verzwegen
dat die camera die juist de beste beelden zou nemen, dat die camera gefaald heeft. En dat moesten we zelf erachter komen. Ik heb hier een paar aantekeningen gemaakt om het door te geven. De 7 december ingebroken, de volgende dag zijn ze gekomen. En het opgeslagen beeld hebben ze aan ons heel mooi keurig netjes aangeboden. En nadien, toen we overgingen om te kijken van waarom die ene beeld geen beeld en materiaal heeft verzameld, zijn we gaan kijken, je weet het, die opname van alles, die blijft in dat systeem voor 2 weken. En we zijn op die dag gaan kijken naar die laatste dag. Toen zagen we hetzelfde, dat van die 5 camera's, die ene camera het niet deed. Ik heb ze toen gebeld en dat was even vrijdag 11 december belde ik ze op en een dame nam op. Toen zei ik van, ik heb 2 zaken met jullie. Toen jullie dat ding geleverd hadden, was de laatste dag. En het was inclusief dat mobiele app geïnstalleerd zou zijn. En dat je op afstand kan monitoren wat thuis bij je gebeurt. Dat kon maar niet, want ik had een Apple, een iPhone 4 en die was outdated. Dus later heb ik een Samsung gekocht en op die ene was dan toen geïnstalleerd. Maar wat gebeurt? Er komen steeds updates. Hè? En bij die update en het updaten van dat systeem raakte dat in klem. En we moesten steeds die man bellen om te komen om dat ding weer voor ons te laten werken. En mijn dochter, die in Nederland is, ze zei, maar pa, jij moet die man die account vragen, hij moet die account niet beheren. Want hij heeft jouw zaken al geleverd, dus die account moet ook. Het is net als een computer die je hebt gekocht. Iemand komt het voor je installeren. En jij krijgt een voorlopige paswoord. Als die man weg is, dan verander je en het wordt van jou. Maar dat hebben ze niet gedaan tot de laatste dag. En die 11 december toen ik belde, heb ik die dame dat gezegd. Dus over die account en over die ene camera die niet heeft gedaan. Toen zei ze van, oké, u wordt teruggebeld. Vrijdag, zaterdag, zondag, tot maandag niet gebeld. Ik heb toen gebeld en zeer waarschijnlijk heeft die directeur toen opgenomen. Ik heb hem toen dat gezegd en die man begon in hoge tonen te praten. Van als je niet over een systeem weet, moet je niet praten, want telkens als die technician, die meneer X, die accountant beheerde, meneer X moet telkens naar die fabrikant bellen om die nieuwe paswoord te vragen om dat ding los te krijgen. Ik zei van oké, als dat zo is, dan moet het maar zo zijn, maar ik ga het verder informeren. En tweede was waarom die camera het niet heeft gedaan. Toen zei die man, ik kom woensdag, dus 18 december kwam ik samen met die technician om naar jouw probleem te kijken. Ik zei van oké. Woensdag, gewacht tot 2 uur, geen respons. Ik heb toen gebeld en die man nam op. Hij zei van ik kom tussen 4 en 5 uur. Ik zei van oké. Over 5 nog niemand, ik bel weer terug. En die ene dame die vrijdag had opgenomen, zij nam op. Hè. En zij zei van ze zijn onderweg. 4:15 komen er 3 heren, 3 werkers, waaronder die ene meneer X. Ze komen, ze gaan naar boven en dan wordt ons gewezen hoe je dat ding aan moet werken om die app te kunnen beheren met die account. Heeft hij ons dat gewezen? Oké, dat was akkoord. Toen is hij naar beneden gekomen. En een van die mannen zijn geklommen met een trap en naar die camera gaan kijken. In dat oog van die camera zei van, ik zie niks. Dus zijn of hun uitslag was, die night vision is gebrand. Hij heeft toen die directeur opgebeld. En die zei van, dan moet hij maar een nieuwe Anna bij ons komen kopen. Ik zei van nee, ik heb die flyer nog, waarop was gezet van die hele pakket kost zoveel, inclusief installatie op 2 mobiel en garantie voor een hele jaar. Dus van 7 tot 14
van het volgende jaar moest die garantie eigenlijk werken. Maar die man weigert. En ja, hij had gezegd dat hij persoonlijk zou komen. Hij is niet gekomen. Dus die man ja, hij ontweek mee. En ik zeg van, ik ga niet als een kleine jongen hem blijven bellen voor deze problemen. Ik dacht van, ik ga u uitnodigen, dit aan u voorleggen, dan kunt u hoor en wederhoor en toepassen. Zodat een ander persoon, ja toch, die zaken met hun gaan doen, niet slachtoffer wordt van zoiets. En kijk dit, hij zei van, ja, jij moest het al eerder hebben gezien dat die camera het niet deed. Overdag is ons gewezen, overdag picobello. Ja, een colorbeeld in de avontuur. Ik heb mijn spotjes buiten, als die spotjes aan zijn en je zet die camera's aan, je ziet alle 5. Maar die dag was het toevallig zo dat er geen licht aan was. En wat ons ook onze wenkbrauw deed fronsen, toen ik belde, toen vroeg die dame, van meneer, is er geen licht daar geplaatst? Ik zei van, als die een camera, al die 5 camera's geprovided is met night vision, dan hoeft dat niet, toch? En naar die licht, waar die man ging kijken, bij het overgaan van daglicht naar donker, ja toch, dan gaat een rood licht branden, dat is die infrarood, of hoe die wordt genoemd. En daarbij verandert die beeld van color naar black and white. Dan pas gaat dat lampje branden. En gewoon 5 uur, 4:15 ging die man kijken. Dus daar zie je dat ze helemaal onprofessioneel zijn.